Voilà, beste mensen, welkom op deze 2 februari 2019. Het is zaterdag vandaag en het is tijd om te trainen.
ik ben aangekomen in de Walsoorden Zeedijk. Nu moet ik eens zien hier hoe prachtig dat is. Het is een magnifiek stuk hier voor je wandelingen te maken. Om even hier te rusten, te kijken naar de vrachtschepen die hier komen. Of gewoon te fietsen natuurlijk. Alles die met water te maken heeft, vind ik leuk. Dat is het ook juist als je woont met zicht op het water, dan is dat ook altijd toch een aantrekkingspunt voor velen. Het is hier aangekomen. Het is natuurlijk wel heel mistig, dus we kunnen niet, hier hebben we zicht op de kerncentraal Sandooi. We zien absoluut niets. Er is weinig zicht, moet ik zeggen, veel wind en ideaal om te trainen. Ja, het is ook een mooie uitstap als je zo het openbaar vervoer hebt tot hier. Een bus. Hij stapt hieruit, hij doet je door, hij komt terug. Ik zeg, dat is er natuurlijk niet. Een prachtige zeedijk. En hier was er nog een stuk. Ja, strand hier.
een volgende video.